Hey doe, dit is het zout van de Ierde. Het beste van het beste. Een eiken, mijn zout. Het is er tijd voor. Jack! Jack, shock en ontdek! Wat is zout vies als het er volle van krijgt. En dat is ook heel slecht, vooral voor die het. Wist je dat je maar 6 gram zout per dag eten mag? Zo, dat is dus ongeveer... Dit is 6 gram, ja precies 6 gram. En 74% van deze 6 gram zit al in ons normale eten. Zoals ballen, tsiers, sop en sausen. En dat is goed, want we hadden het nodig. Zout is wichtig om seintjes van uit in de hersens naar die spieren te sturen, zodat ik dit eiken zo lekker opeten kan. In deze check zeggen we hoe het zout in dit vetje uit de groen komt, rent Aliet vlak bij het zoute water en haar Maren en Linde de Graaf hier een fan oer zoute zeeën. Dit alles en nog volle meer naar het Zoutenijs van deze week. Vorige week vrijdag kwam een eind op de dream van een protte Skotten om als zelfstandig land, dus met een eigen regering, verder te gaan. Schotland bleef dus bij het Verenigd Koninkrijk, dat verder bestaat uit Engeland, Wales en Noord-Ierland. In een zogenaamd referendum mochten de Skotten voor of tegen onafhankelijkheid stemmen. 55% van de bevolking in Schotland stemde tegen. Maar stel je voor, een zelfstandig Friesland, los van Nederland, zou dat een goed idee wezen? Dat denk ik net, omdat wij heel erg afhankelijk binnen van alle industrie en zijn Randstad. Nou, ik denk niet dat de Friesen dat is in eentje redden, hoor. Deze week. Het zielster Marit Bouwmeester is wereldkampioen geworden op het WK Zielen in Santander. Dat leidt in Spanje. Het is voor de tweede keer in haar carrière dat Marit de titel pakt. In 2011 werd Marit wereldkampioen in Australië. En blij dat ze is. Het is echt fantastisch. Zeker als je hier als vorig jaar weer alle dingen verloren. Ja, het is heerlijk om te winnen. En het is gewoon echt een bevestiging dat ik het nog steeds keer. Doet Marit weer thuis kwam in haar wemplak Watten wie het grutfeest. Ze waren toch de inwoners huldigen. Deze week. 3 jongens uit Snits spelen een rol in de nieuwe Nederlandse film Dorsvloer vol confetti, die nou te zien is in de bioscoop. De film gaat over een jong famke dat opgroeit in een streng christelijk boerengezin, maar gewoon docht wat zij wil. Axel Zwanenburg en de tweeling Thomas en Daniel de Vries spelen de broertjes van de haatpersoon. We beginnen op een hele grote tv kijken en daar zaten wij op. En toen gingen we ook nog water en sinaasappelsappen drinken. En er was ook veel confetti. Helemaal super. Echt. Hele mooie film. Wat puik, jongens, dat je mee zo'n film spelen. Maren en Linde spelen net in een film, maar haar wel libben als in een film. Fjouwer Evelien gaat de familie de Graaf de trossen los om de wraad uit te zielen. En nou zitten de famkes gewoon weer op squallen. Wil iedereen zijn aanschudding open doen bij les 4? Een gewone dag op een gewone squalle. Maar voor 12 famkes op de Maxima squalle in Ljouwert is naar squalle gaan heel dan net gewoon. 4 jaar lang hebben Maren en Linde de Graaf met Heitemem op een zielboot over de Vraat reizigen. Ze binnen weerom en zitten nu in groep 6a en 3a. Hoe is het om op squallen te zitten? Ik vind het wel heel leuk in de klas, want ik kan me vaak beter concentreren als ik lekker in de klas zit. En ik vind het gewoon heel erg leuk. Op een zielboot midden op de oceaan is voor zelfs geen squallen. Maar toch kregen Maren en Linde les. Van Mem. Dat ging heel goed. Want mijn moeder gaf me les uit van groep 2 en ook van groep 1. En we gingen ook alvast oefenen een beetje voor groep 3. En nou zit Mem thuis met de theekleer. Linde liet dus haar kjemmeke even zien. Er is een kamer.
Hoe vond Linde het ijs op zee? Nou, het was ook wel leuk, maar soms was het ook wel even irritant. Want toen was ik weer misselijk, zeeziek. En het was toen niet zo leuk. Wat gebeurde er dan? Nou, mijn zus heeft maar 2 keer overgegeven. En ik heb heel veel keren dat ik het niet meer weet. Waar hebben Maren en Linde alle keren west? Ik weet ze niet allemaal meer. Ik zal het even proberen om te noemen. Nieuw-Zeeland, Zuid-Afrika, Kaapstad. En toen waren we weer in Engeland en toen waren we weer in Nederland. Na 4 uur zielen op zee is Maren Hielendal verslingeren rekken aan het zielen. Ze wil letter zelfs meedoen aan de Volvo Ocean Race. Dat is een wedstrijd tussen zielboten. Dit is zo'n Volvo-boot. En dit zijn hele snelle boten. Dit was een paar jaar terug de snelste boot ter wereld. En daar wil ik zelf later ook aan mee gaan doen. En kennen je me Laura Dekker nog? Het zeilmeisje voor Sextion, niet alleen een groene vrouw zielde. Zo Maren dat ek willen. Het lijkt me niet zo leuk om helemaal alleen te zijn en zo jong al. Als er iets gebeurt, ja. Ik zou nog een paar jaartjes lekker thuis willen zijn bij mijn familie. En ik zou het gewoon niet willen. Eerst maar lekker naar squadden dus. Heel verstandig. Eerst maar wat leren, Maren. Eens even zien als uw rende reporter Sjoerd echt wat leert. Haal niet! Alweer aan de kust? Hallo daar, Reinoud. Ja, nou vriendenweekend niet bij de IJsselmar, hè? En dit is de Waadzee. Wist u nog wat de naam waar komt? De Waadzee? Jongen, dat had ik niet wel eens verteld. Ja, dat is heel lang lied. Het is heel makkelijk. De Waadzee komt van waden. Kist door de zee heen een woordje, waden, omdat het een ondiepe zee is. Bij Leegwetter zit een pad van de Waadzee om ons ek droeg. Dan komen die hele zonvlaktes onder het lucht. Ik zal het nog nooit met 4 taal lied, oké? Het bloot misschien niet voor altijd zo. Hoezo? Nou, de komende jaren zal de braaien onder de Waadzee wat verder naar onder een taszakje. En daar binnen ze aan deze kant van de dik hartstikke blij mij. Zoals die gebouwen daar, Reinoud? Dat binnen grote loodsen met bergen zout in lissen. En dat zout, dat pompen ze op uit de groen. Ja, in een kilometers groot gebiedje in om jou in gebeurd had. Ze hebben al miljoenen kilo zout omheen hebben. Dus, logisch gevolg, haltes in de groen op grote diepte. Dus logisch gevolg, de braaien begint te zakjen. Dus logisch gevolg, squorren in de moren van hoezen en oerlest bij flinke ruimbuien, omdat wetter altijd naar het leegste plak streamt. Maar ja, we hebben zelfs wel zout nodig. Oer het aai, of voor de jappels, of om in de winter de dieken mee te struien. Dus, toch een hier, dan stopje we met het boren naar zout onder de groen, maar dan boren we onder de zee en heljen we daar het zout omheen. Dan hadden de boeren er les van en de hoezen echt niet. En als de braaien hier een beetje inzakken, dat is niet zo slim. Want de zee die vult er toch wel weer op. Dan had de regering kwartlien tasstemming doen om zout op te pompen onder de zeewaai. En kan de zoutwinning onder loon ophouden. Mooi oplost. Iedereen lied. Nou, nee, mis. Biologen, natuurclubs en de waardvereniging die vinden dat helemaal geen goed nice. Die zeggen dat de braaien meer een beetje inzakjes wil. Ja, dat is juist misschien het voor dadelijk, maar dat kan heel vervelend wezen voor de vogels. Nou ja, daar zijn stoven zelfs. Ja, maar vogels vliegen in de lucht. Ja, klopt. Heel goed, Reinoud. Maar ja, ze hebben wel eten nodig. En dat eten, bieren en kokkeltjes, dat helje ze nou krijgt van die zonplaten. En ja, als de braaien zakken, logisch gevolg, komen er minder zonplaten voor het lucht bij leeg wetter. En eerder dus, logisch gevolg, minder eten en
is het mogelijk dat, logisch gevolg, vogels uitsterren zullen of niet meer naar de Waadzee komen. En dat is niet leuk. Want ja, de Waadzee, het is ook direct een uniek natuurgebied met een heel soort vogels. Nou ja, de kans dat je aan soort onder wij hebben wordt, is voor heel groot. Hé, ik moet gaan. Ik ga die kant op. Dikke doei! Oké, Aliet. Houdo. Aliet, wacht. Ik had een oplossing, ik had een idee. Wat? Nou, dat water is toch zout? Als we nou het zout uit het water hellen, hoef ik net te boren. Dat is briljant, Reinoud. Wist wat, zie ik je dono's even uit als het kan. En dan jaag ik het van die. Goed? Oké. Houdo. Het zout dat dus in dit vetje zit eerst in die groen. Deze boortoer is 3 kilometer diep onder de groen aan het boren. Daar zit een hele hudde laag zout. Dat zout wordt omheen hellen en in deze fabriek verwerken. Wel wat apart. De zee is ommers vlakbij. Waarom broeken ze dat zout net? Het zout wat wij uit de groenhelling, daar zit per liter water 10 keer zoveel zout in als het water uit de zee. Ja, jammer Reinoud, maar dan is het volle logischer om het zout uit de groen te hellen. Maar hoe doen ze dat nou? Dit is het steenzout zoals het hier onder de grond zit. En dit steenzout is schutteld, dat is keihard. Dat krijgen we zo net naar boven. En daarvoor spelen wij zweet water in de ondergrond en lossen we het zout op en krijgen we een pikkel. Het zout, die pikkel, die gaat naar een leiding die hier onder de grond leidt. Ongeveer 5 kilometer verderop naar de fabriek in de haven van Haans. En daar gaan we nou heen? Daar gaan we naar binnen. Ik ben nu bij de fabriek aangekomen en de leiding vanuit waar we west binnen bij de boring. Nou, dit is de oorlijn en hier zie je dat de pikkel hier inkomt. En die wordt later naar de blauwe tanks pompt. Nou, we zijn pas daaronder en nu kwam de pikkel binnen. En we zijn nu in het tankenpark. En hier, in deze grote vetten, daar zit in elk vet 4 miljoen liter pikkel. En die maken hier een schint met soda en andere producten. En dan is het heel zuiver. En dan gaat het verderop naar die grote fabriek waar de grote indampinstallatie staan. En als je dat dan verwarmt, dan maakt je het goed warm. Dan gaat op een gegeven moment het water verdampen. En dan komt het zout weer waarom. Dat zul je hier al gebeuren. Het opwarmen. En dan komt het zout weer waarom uit het water. En als je dat dan droog, dan krijg je dit. En zo zocht dit er in het grut uit. In deze grutte tjettels wordt het pikkelwetter heet maken, zodat het wetter verdampt. Achter dit glasje wordt een dikke zoute sjerp maken. Die sjerp gaat naar deze centrifuges en krijgt dus bij de wierte wask thuis, wordt het wetter eruit slingeren. En sjoch, achter dat glas kist het zout als sjen. Dit is het eindproduct. Ja, dit is het eindproduct. Hoeveel soort maakt je in per jaar? Bijna wel 1 miljoen ton per jaar. Is dat een soort? Nou. Maar van toen, moet ik maar een week zwaar gemaakt over die vogels. Nee, absoluut niet. Want de wetgeving in Nederland is zo dat wij absoluut geen negatieve invloed hebben mogen. Dus als het min gaat maar die vogels, dan stop je hem? Ja, dat is de consequentie. Gelukkig maar. Daar zal Tom Jager blij mee wezen. Ik al zit er nou tussen de bloemen. Natuurlijk! Je moet een keer met een aparte plant zien letten. Dat is deze. Waar is nou even zien? Ja, dat is de Beltsemien, weet u wel naam, of het springbalsem. Dit is een plant en die roekt heel lekker. Als de longen zijn, kan je hem heel goed roeken. En hij heeft nog een apartigheidje.
Pats, zie je dat? Het knalt helemaal uit elkaar. Hoe kan dat het zo hard uit elkaar knalt? Ja, nou ja, er komt een zekere spanning op dit dingetje. Dit is gewoon de manier waar die plant, hoe de plant hem steeds maar verspreidt. En het sier komt dan ergens del. En dan is het, nou ja, goed, als het op de goede plek del komt, dan kan stakken meer weer een zo'n plant hebben. Als ik dat een heel zo doe, steer je takken meer dan 100 planten? Nou, als je die zit, die gaat het toch wel uit. Als dat de wiener doet, dat maakt het niks uit. Ik ken ze gewoon knallen litten. Dan mag je van mij al je knallen litten. Beruchte diet. Vorige week vierden ze op basisschool Ebena Ezer in Jesterzee de jetjes van alle massas en juffen. En dat wie een grut feest met alle je spulsjes. Zoals het veenspul. Dan was een stuk turf, trog een spinnenweb, trog het moeras, veilig naar de orenkant te brengen. Spannend, hè? Dit weer alweer voor deze week. Zit er net als een soortzak bij, dan check ik je hem oren weer weg. Hou dan!